Op het Paterswoldse meer bij Groningen zijn dit jaar de Nederlandse kampioenschappen windsurfing gehouden. Deze nog jonge watersport, die een combinatie is van surfing, zeilen en waterskiën, is in korte tijd bijzonder populair geworden. Snelheden tot 40 kilometer zijn onder gunstige omstandigheden mogelijk. In af aan ben je erin geïnteresseerd hoe hard het kan. En ik was dus toen, dus net waar we erachter gekomen dat 75 was, ging ik naar Duitsland. Hè? En dus toen daar wedstrijden gevaren. En in Duitsland ging ik ook al die, het was niet alleen maar wedstrijd varen. Ik vond het ook interessant, die techniek van de planken. Dus ik heb ook gewoon planken staan lamineren. En alles wat er in die fabriek te doen was, overal ben ik geweest. En ook bij de vormenbouw en de modellenbouw. En dat was natuurlijk voor mij het interessantste. Dan kan je nieuwe dingen maken en nieuwe dingen ontwerpen. Dus en dat was een zeilspeedweek. Hè, en daar hadden ze 4 of 5 verschillende klassen in. Klassen tot 10 vierkante meter, 14 vierkante meter. Dan kwamen ook 21, 24 en dan open klas. Open klas was al een paar jaar. De Crossbow was toen een hele grote katamaran van een Engelse krantenmagnaat. Ook zo licht mogelijk gebouwd, 2 op iedere hul, een hele hoge mast, aan elkaar doorverbonden, grote zeilen en echt grof geweld, alles groot gemaakt. En dat ging ook heel hard. Die Crossbow had al een paar jaar het record. Toen het op een gegeven moment een van die dagen goed ging waaien, was ook, oh jongens, nou waait het, iedereen van de baan af, de Crossbow is going to do a run. Dus die kreeg voorrang op alles, want ze wouden dat absoluut record verbeteren. Nou, ik zat inmiddels koud te leien in een van de startboten, want de baan was 500 meter en toen werd het gewoon geklokt met een bootje aan de ene kant. En je mocht zelf kiezen welk kanaal je nam, we hadden allemaal boeien in de rondte. En je mocht dus kiezen welk kanaal je nam, dat was dan een beetje ruimer dan halve wind in de regel. En meestal nam iedereen datzelfde kanaal. Maar goed, die Crossbow die nam dat kanaal en die verbrak het record, dus iedereen helemaal in staten. En na het record begon 1 romp te zinken. Dus nou, dat vond die Engels helemaal mooi, isn't it beautiful? She broke a record and she sunk. En ondertussen zat ik koud te leien in dat bootje bij die officials. Bij Sir Reginald Bennett. Die was eigenlijk die dag uitgenodigd om thee te gaan drinken bij de Queen. Maar I've got my own priorities, zei hij dan. Hij ging liever op het water zitten. En dus toen op een gegeven moment was na 3 kwartier was die rommel van die Crossbow opgeruimd. Er werd de baan vrijgegeven en ze hadden mij langs de touw zien kleumen. Ze zeiden, dan ga jij maar eerst dan. En ik deed een run na de Crossbow en ja, het waaide echt behoorlijk van de planeten. Ja, dus ik start met snelheid die baan in. Ja, dan moet je het 500 meter, is dan toch een behoorlijke takrent. En dat was niet bepaald dicht onder de kust, dus golven behoorlijk hoog. En dan moet je die 3 meter 92 lange windleider, geloof ik, 3 meter 82, dan ben ik het even kwijt. Die moet je dan een beetje in bedwang zien te houden. En dat, gelukkig lukte dat. En toen had ik dus dat record gebroken. En ik wist het op dat moment ook niet. En eerst kwam ik dan langs weer bij Sir Reginald Bennett weer terecht. 18.6 knots in de baby class. En dat bleek naderhand 19.1 knopen te zijn. Want in die baby class, dat noemen we dan die 10 vierkante meter klasse, was toen het record net geen 15 knopen, geloof ik. En ik had ook meteen het record van de volgende klasse van 14 vierkante meter had ik ook verbroken. Een hele blaadje nog in mijn handen. Met die tekeningen van de surf van het golfsurfertje waar ik toen mee gevaren had in Breda. Maar ik had ook meteen het idee van ja, je kan het golfsurfje pakken, maar je kan ook een vlieger, een kite kan je gebruiken. En dan kan je eigenlijk een waterski onder hangen of een golfsurfplankje of wat dan ook. Maar je moet die opwaartse krachten hebben van die kite en vooruit kunnen. En pas 2,5 decennia later zijn ze in Amerika inderdaad goed werkende kites gaan maken. Dus dat heeft heel lang in de kast gelegen. Ik heb zelf wel een aantal experimenten ook gedaan. Maar de eerste experimenten gingen niet lekker. En dan gooi je het weer in de hoek en dan heb je weer andere dingen te doen. Dat is echt jammer. Maar dat surfplankje maakte ik dus de fout mee. Eigenlijk had ik dat ding meteen beter uit moeten gaan proberen. Dan had ik ook de moeilijke kanten en de slechte kanten ervan ontdekt. Maar nee, ik had 2 van die boordjes gemaakt en die had ik allebei wel een paar keer uitgeprobeerd. Maar toen heb ik ze in mijn slaapkamer gezet onder een deken. En met speedweeks gingen ze onder een deken in mijn auto als geheim wapen. En ik denk, nou als het echt gaat waaien, komen ze eruit. En dan kan ik, wie dan ook mijn record aanvalt, kan ik dat weer verbeteren. Maar ze zijn in de auto blijven liggen, heel lang. En op een gegeven moment komt mijn vriendje Jaapie van de rest langs in Middelburg. En die loopt in mijn slaapkamer en ziet hij die dekens en die trekt dat weg. En Jaapie ziet die golfsurfboards. En oh, dat is leuk, zegt hij. En Jaapie die werkte een jaar later voor Nijverdal te Kaarten.
En die heeft toen werkte daar ook Gary Seaman als shaper. En Gary Seaman was ook de shaper die de originele windsurfer voor Roy Schweitzer en Jim Drake geshaped heeft. En die is dus wat jaren later bij Tenkaat in dienst gekomen. Jaapie met Gary zijn ze ook kleine boordjes gaan maken, semi-zinkers. En Schweitzer had een privé speedweek georganiseerd op Maui. En daar dus alleen maar windsurfer mensen uitgenodigd. Ik was van de concurrentie, Windglider natuurlijk. En daar heeft Jaapie dan met zijn semi-zinker heeft hij mijn record verbroken. En jullie weten beter, dat was 3 jaar later denk ik dan mijn record zoiets. Hè. En toen zijn daar Waianen wakker geschud. En die zijn toen ook met kleine boordjes gegaan. En die hebben natuurlijk, wat ik dus niet had gedaan met mijn domme kop, die zijn wel lekker gaan experimenteren, verbeteren. En doorontwikkelen. Dat voorstellen, nou ja, dat was natuurlijk wel leuk. Ik was 18 of zo, of 19. En ja, het was natuurlijk wel een hoop gedoe om me heen in één keer. Dat was van tevoren niet. Dat was, ja. Ik ging wel veel harder dan die anderen. Ik hoef er nooit zo erg over na te denken. Ik kon me compleet op mezelf concentreren. En dit was sowieso mijn ding. Ik denk dat het een van de grote redenen was dat we deze vinnen hadden. Dit is waar we de eerste keer de record mee gebroken hebben. Dat is styrofoam, dat is blauwe isolatieschuim. Hetzelfde als piepschuim. Kan iedereen nog wat het is? En dan kan je zo piepen op het glas. Hè? Nou, dat is op een andere manier verwerkt, geëxtrudeerd. En dan ontstaat die piepschuim aan zich is al een dichte cel. Alleen tussen de cellen in is ruimte. En geëxtrudeerd, dat is helemaal dicht. Het is nog ietsje lichter en het is veel harder. En dat smelt gelijk als je de polyester op doet, maar met epoxy wordt het echt wat. Dus je kon een vrij grote boord. Het is nog uit de tijd dat we dachten dat je op die plank moest gaan staan en dan het zeil eruit trekken. Ja, met dit boord is het ook begonnen dat we dachten na verloop van tijd, nou, heel dat gedoe met het zeil optrekken, daar hou ik mee op. Ik doe dat zeil in de goede positie brengen en ik laat de zeilmeid eruit trekken. Dus zo is de waterstart ontwikkeld. Maar dit is zeg maar het model, dit is 2 records meegegaan. En toen op een gegeven moment begon het toch een beetje meer gedrangel aan de top te komen. En toen heb ik gedacht, moet ik een boord hebben wat niet meer zo dik is. Dat leek mij een van de redenen van onrustigheid in het gedoe. En ik moet naar smaller, die vinnetjes, dat oppervlak heb ik helemaal niet meer nodig, die laat ik ook weg. En toen heb ik zelf ook dit boord gebouwd. Dus even lang als het andere, het is alleen veel smaller en het is veel lichter. Dit is overigens alleen maar het model zoals ik dat toen gebouwd heb. Het originele boord heeft de tand destijds niet toestaan. In fact, I did my first trip in Maui, in Hawaii in 1982, and I went in a surf shop. Sailboats Maui was the only shop in Maui at this time, in the old days, and I found a wave boat from Jimmy in the rack, and I said, this boat is what I like. I just bought the boat, and I came back with the boat in France, and I went to compete in Brest with that boat, you know. So it was a kind of love story with the equipment, with the boat mainly, and I did second in Brest, then I went to Weymouth in England, and I finished first, and then my speed life started there, you know, just a matter of fact. Well, I started in 84, and basically Fred Hayward broke the record for windsurfing the year before. In 83, he went 30 knots. And I made the link between that and Crossbow's 36 knot record, and I thought immediately, well, if we can go 30 knots, we can go 36 knots. So I decided that was an interest. I was 20 years old at the time and just coming out of design school, and decided that was probably a nice way to spend a few years in my early 20s. To compete, not to compete, but to train in Maui summertime, every summer. So since '86, so every summertime we went to Maui. Fred, Kirk Darrow, Jimmy, Eric Bill, we were friends, and we went out in Spreckelsville to do some training and to do some tuning.
and we shared our feelings, which is very important. This does not exist anymore, you know, in the windsurfing world. Everybody is more selfish, you know. So with Fred, we had very good relations, and he won. I said, okay, you have been the best that day, and in Weymouth he just broke the 30 knots barrier. It was clean, well done. Pascal was not my main motivator for racing. I was set to break 40 knots. That was my objective. First crossbow, then 40 knots. And Pascal was my nemesis. You know, we started out as good friends, and we even shared a van in '85 and raced together. But as more sponsorship came involved, and it got more, I think for him especially, he got attached to the money side of things. Let's just say it wasn't very friendly. It became an outright war. So it was a difficult thing to manage that, to see him change that way and become as ruthless as he did. On the first day of Sotavento, I set the new windsurfing speed record at 35 knots. And then on the last day of the contest, Pascal broke my record, went 38. I came second with 36, but mainly because I crashed and nearly broke my back. So That was the best day of my life, in fact. July 21st, 1986. That was, if I remember, Britt Dunkerbeck's birthday. She got 15 that day. And in the morning early, she came to me, Pascal, could I borrow a boat to you because I don't have so much equipment? I said, okay, you borrow my boat. And then that day she broke the world record with my boat, you know. And then the day after, her mom and dad came to me to ask me, okay, can we buy the boat to you? I said, okay, fine, you can buy it. That's a nice present. And that day, you know, we woke up, we looked at the course, and we could see the perfect high tide sandbank, just straight, 500 meters. The wind picked up, and we had the forecast like 45 knots of wind, you know, so sunny, warm, no wetsuit, just shorts, the yellow jersey. In the morning, I could feel that day was something special coming. And we went on the water, you know, and we did sometimes, because at the beginning we didn't have any results at the end. No screen, you know, no time, no result, nothing, only at night. So it's like you compete in the dark, because you know maybe you're fast, but you don't know the ranking, not before the night. So we went out all day long, you know, it was very friendly because it was hardcore conditions, very windy, and people say, okay, go first, no, I go, no, go, you know, it was so nice, no fight, no arguments, everything was so nice with top guys. And I think we were like 35, not more than that, in fact, so it was a perfect sandbank, and then at the end of the run, you jumped over the bank, you walk a little bit, and you sail back in the pond, you know, Fuerte, back to the pond, because we had only one fisherman boat, like a safety boat, so it was scary. So we did this all day long, you know, and then the wind dropped in the afternoon. We packed up and we went to the hotel. And then Nicolas Hurel, who was in charge of a timing system, he said, okay, I had to spend a lot of time just to find out with the times, to be very accurate. And he just told us the time. He started to the 5th, 4th, 3 seconds, and I was first with two more knots than others. Pascal Maca broke crossbow, and we had a British TV crew from BBC in Fuerteventura in 1986 as well. So it was a very great day, such a nice day. And Jimmy, I think Jimmy finished 3rd, and Eric Bill 2nd behind me, and 4th was Fred Haywood. Yeah, that was a great day, wonderful day. You cannot forget a day like this when you have perfect conditions, you know, sandbank, the wind, the right angle. You could even do a run with one hand, you know, which normally is not very easy to do. It was nice, very nice. Okay. And a good spirit, because everybody was happy to be there for the first time. It was not like a tour, you know, with points, with money. It was just the spot, the day, conditions, July 21st. We had everything. A gift, yeah, a gift. It was so great.